Als ik om me heen kijk zie ik dat er hier daar in de hoek een boom staat met wat groen eromheen. En hiervoor heeft u een plantenbak met wat narcissen en mooi bloemende bloemen. En voor de rest zie ik dat u tegels heeft. Is dat met een speciale reden? Nou, ten eerste, we hebben de ruimte nodig als we de auto op voor zitten. En het is niet zoveel werk. Het is lekker makkelijk en het jouwt romte. Tegels in de tuin. Maar toch is het beter in je tuin meer romte te jaan om planten of gas. Dat vinden Pauline en Christa. Ze binnen drokdwaande om mensen te uitzoeken van de voordelen van een groene tuin. Groen in je eigen tuin, met alle vogeltjes en vlinders, insecten wat erbij hoort, misschien zelfs een egel. Dat doet iets met mensen, dat doet iets goeds voor de gezondheid van mensen. Dit is allemaal nieuwbouw. En bij elk huis dat opgeleverd werd, was er dus ruimte om een tuintje te doen. En wat dus eigenlijk grappig is, maar niet zo leuk, is dat dus heel veel bewoners acuut al het zand eruit halen, de tegels erop en dat het weer volgebouwd wordt. Ook de gemeente is al dwaande met maatregels. In deze tuin moet onder Rane een paar tegels eruit houden worden. Maar het kan beter. Je ziet hier deze heg. Je ziet dat die een beetje uit zijn voegen barst nu. Maar dit is natuurlijk een perfect voorbeeld. Een paradijsje voor vogels om zich in te verstoppen. En voor insecten om een huisje in te maken. En dit stukje braaklissende groen van de gemeente wordt omtoverd tot biologische tuin. Een initiatief van de Groene Apotheek. We hebben een medicinale kruidentuin, maar er komt ook een hele grote gezamenlijke moestuin. Natuurlijk spelen voor de kinderen en we proberen weer een stukje groen in de wijk terug te brengen. En hoe is de reactie van de mensen hier in de buurt? Die vinden het allemaal heel erg leuk. En, maar toch is ik mooi. Dat begint steeds meer te komen. Vrouw van der Molen die het uitzocht op de Gruttetuin vindt het mooi. Maar eigen tegels eruit? Nee, dat toch net. De natuur vind ik prachtig. Ja. Dus dat heen al van de door. Ja, geweldig toch? En je hebt er zelf geen tegel uit hoeven te heljen? Nee, wij hoeven het niet net. We hebben het hier nou.